Om de Sediek tussen Peerses en Holver te verstevigen aan de binnenkant is al 300.000 kuub ongroen nodig. De helft van die groen komt uit Vietten in het noordoosten van Friesland. Een van de depots die ik nou leegrieden worden in, leidt onder de patroonswaai bij Hegebeintem. Daar maakt de eerste 34.000 kuub groen voor het helle worden. We hopen dat we het binnen 4 weken naronden. We richten ons op 2000 kuub dijs. Maar dat is, we zijn net zeker dat we het helemaal halen. Dit is de eerste dag dat we nou rijden. En wij zijn nu met zo'n auto's aan het rijden. En de planning is om met 8 auto's te halen. In een vrachtauto kan zo'n 24 kuub. In totaal zullen er dus zo'n 1400 ritten nodig wezen om de groen te verplaatsen van Hegebeintem naar de Sediek bij Ternat. Dat is relatief een liet stukje en dat maakt het interessant. Kostentechnisch is het sowieso interessant, maar het gaat voornamelijk ook om de duurzaamheid. Hè, dat we de groen zo vol mogelijk verzamelen in omjouwing. Wij hadden vet nog eens zij is eigenlijk bedokken. En die depots die gaan er straks ook hinnen. En dan hebben we mooi van de 300.000 kuub die we aan de binnenkant van de Sediek nodig gaan, hebben we mooi 150.000 kuub groen hebben we mooi tappas in de Sediek. Dus dan hoeven we nog maar 150.000 kuub te verzamelen. Na dit eerste depot zal er meer groen richting de Sediek gebracht worden. We hadden dus al deze bagger 2 keer omzet. Zolang we het depot maken gaan, nou roem je het op. Ongeveer 80% van de groen wordt je wij en de rest doe je lezen. En daarmee maak je eerst de ondergroen in cultuur. En daarna gaat de rest alle groen eromheen. Wat je nou op de gewurde beeld leidt met gasbruid. Dus dat zal je teeleren. Dat gaan we al je weer ombrengen. Dat is ongeveer een 24, 30 centimeter. En zo krijgt de boer zijn stiklaan weer om en kan de Sediek ophegen worden met groen uit de omjouwing.